Ellen wil niet in beeld. Ik ga alleen maar met deze bril op. Oké, dat is ook prima. We Dan, moeten misschien dat een is echt oproep. famous. We moeten misschien een oproepje doen. Dat we een garageplek zoeken. We zoeken een garageplek voor onze YouTube Ja, kanaal. eigenlijk voor de auto's. Maar zodat we ondertussen een YouTube kanaal kunnen maken. Dat we auto's fixen. Want we hebben, Zodat iedereen heel veel kan leren van ons. ja, en hebben we vorig jaar ook gedaan. Maar toen zijn we het vergeten te filmen. Alleen 3 foto's. Dus nu moeten we het gewoon nog een keer doen. Dus daar moeten jullie voor zorgen. Oké. Regel. In Utrecht Omstreken. en omstreken zoeken we dus een plekje waar we aan een auto kunnen sleutelen. Ja. En dat we een beetje om de auto heen kunnen lopen. En niet te duur. Ja, niet heel duur. Ik bedoel, het is maar een hobby, hè? Precies. We werken ook gewoon. Oké. Voor te weinig. Ja, daarom. Toen toch maar geld verdienen met onze hobby. Precies. Erbij. Door jullie. Oké. Doei. Doei.